Hallo, ik ben Thierry Dijks, ik ben 15 jaar, kom uit Ouweg en vandaag zijn we aan het Philips van Horne College aan het repeteren. Hoi, ik ben Floor en ik ben 18 jaar en ik kom hier van Weert. Vandaag is de jeugdplay-in van het Limburgs Blaasmuziekfestival. Er zijn vandaag 140 jongeren uit heel Limburg om samen muziek te maken. Ze zijn uit verschillende fanfares en harmonie. We hebben de hele dag gerepeteerd en totaal 7 stukken in groepsformaties. Thierry, wat vind jij eigenlijk leuk aan de jeugdplay-in van vandaag? Ja, de sfeer is leuk. Je leert nieuwe mensen kennen en je hoeft nergens anders aan te denken dan muziek. Oké, ja, dat is zeker waar. Wat vind jij daar dan van? Nou, ik vind muziek maken gewoon gezellig, vooral met andere mensen. En je repeteert gewoon een aantal stukken, want dan kan je vanavond weer aan de mensen laten zien hier. We willen jullie wat laten zien van de repetitie. Komen jullie mee? We hebben al de hele dag geoefend. En waarom is deze dag in het leven geroepen? Nou, het is goed dat de jeugd die bloos normaal in haar eigen clubje bij de eigen fanfare van harmonie. En op zo'n dag kunnen ze dus muziek maken, dik in een grotere groep. Met allemaal andere kinderen of jongeren die hoe ze normaal niet met spelen. Dus, en dat is echt om de jeugd te stimuleren om bloos niet te gewoon te spelen of te blijven. Ja, ik weet het niet. Ik ben hiermee begonnen en ik ben hier op verder gegaan. En ik speel zelf ook nog saxofoon erbij. En ja, dit zijn 2 instrumenten waar ik zelf echt trek. Dus daarom speel ik dit. Ja, het kent, maar dan moest je wel conditie voor hebben en dan moest je goed oefenen. Dus je kunt toch meer bekijken als alleen zo iedere dag, of ja, iedere vrijdag of iedere repetitie naar de harmonie gaan. Maar je moest ook thuis oefenen en conditie opbouwen. Ja, het varieert altijd. Je hebt snelle, je hebt langzame stukken, je hebt leuke, je hebt wat zieligere stukken en ja, dat maakt het leuk. Ja, je kunt gewoon leuke liedjes opspelen en het is geweldig om zo'n geluid te maken. Voor het groot te maken eigenlijk, met zo'n klein ding. De gezelligheid en concerten hebben. Nou, ik vind het gewoon heel leuk om te doen en ja. Het is gewoon natuurlijk heel leuk om in een grote groep te spelen, want dan huurt ze iedereen. Ja, dat is wel leuk. Ik vond het heel leuk, omdat het met zo'n grote groep was. En huurt ze ook wat andere spullen. En nu huurt ze nog wat ze nog moest leren en wat ze al verbeterd heeft. Dus. Is dat goed? Nee, toch niet zo. Ik ben nog een beetje een guppie.